Het ontslagbeleid van COVID-19 patiënten is wederom aangepast en de nieuwe criteria gaan vandaag in. Infectioloog Stefan Vrede zegt dat het niet de bedoeling is dat geïnfecteerde mensen te lang worden geïsoleerd van hun familie. Het is wel belangrijk dat wanneer deze mensen naar huis gaan, zij geen gevaar vormen voor hun gezinsleden of voor de gemeenschap. Voor mensen die ernstige klachten hebben bij de opname, zal er geen verandering komen in het ontslagbeleid. Mensen blijven zo'n 14 dagen in het ziekenhuis en misschien wel langer, want je kan pas naar huis als je minstens 3 dagen helemaal geen verschijnselen meer hebt. Maar er zijn ook mensen die met hele milde klachten, dus met net een kuchje of net een hoesje of een beetje niezen worden opgenomen. En die mensen zijn vaak binnen 1 of 2 dagen al van die klachten af. Ze hebben ook geen koorts meer. En die mensen bleven tot nu toe altijd ook 14 dagen in het ziekenhuis. En nieuwe inzichten laten zien dat je die mensen tegenwoordig ook na 7 dagen naar huis kunt sturen. Waarbij natuurlijk wel geldt dat zij op het moment dat je ze naar huis stuurt al minstens 3 dagen geen klachten meer hebben. Dus het hebben van klachten, dus het observeren van die mensen, dat blijft toch nog heel belangrijk. Vrede haalt aan dat bij bepaalde groepen mensen er voorzichtiger omgegaan zal worden met het ontslagbeleid. Hij doelt daarmee onder meer op mensen met afweerstoornissen. Er zijn ook mensen die op het moment dat ze gediagnosticeerd worden, dat ze eigenlijk al geen klachten meer hebben. En voor die mensen voor een hele korte periode opneemt, want het kan zijn dat ze hebben geen klachten, maar het kan ook zijn dat die klachten nog moeten komen. Dus die mensen observeer je voor 3 dagen, 72 uur. En als die klachten zich dan ook nog steeds niet voordoen, dan worden die mensen alsnog ontslagen. Over die klachten wil ik nog 1 ding zeggen. Er zijn mensen die hun hoest verdwijnt, het niezen verdwijnt, en ze blijven bijvoorbeeld wat reukverlies of wat smaakverlies houden. Wij weten dat niet alleen COVID-19, maar ook andere virale infecties kunnen jou enige tijd reukverlies en smaakverlies geven. En dat kan best lang duren. Dus als ik zeg je moet geen klachten meer hebben, dan bedoel ik andere klachten. Klachten zoals koorts, zoals hoesten, zoals niezen, hoofdpijn, diarree, etc. Infectioloog Stefan Vrede. Hij sprak gisteren op de COVID-19 persconferentie. Het ontslagbeleid van COVID-patiënten is wederom aangepast. Mensen die zijn opgenomen en geen symptomen vertonen, kunnen na 3 dagen naar huis.